Nou, we zijn ontwaakt in onze hartjespyjama. Ik stel voor dat wij eerst ons gaan aankleden. Ja, dat is een goed idee. We gaan naar de bibliotheek, dus we moeten er een beetje passend uitzien. Oké. Dan gaan we ons haar veranderen. Fuck. Nee, dat is niet nodig, hè? Nee. Wat ziet er uit? Bibliotheek. Wat doe je anders naar de bibliotheek? Ik ga niet zo vaak naar de bibliotheek. Ik betaal wel elk jaar, maar ik ga nooit. Echt? Ja. Gewoon netjes, hier zo doen we die fans aan. Of die All-Stars Fair. Dit was onze OG-outfit, hè? Ja, dat klopt. Doen we aan. Oké. Dat is mirrorproof. Nou, laten we nog even de fles wijn leeg tanken. Of meenemen. Of in de koelkast gewoon zetten. meenemen om te drinken in de bibliotheek. Ja. Eggs, cucumber. Ja, dat hadden we al gezegd. I wonder what he's planning to make. En volgens mij heb je dat net gezegd. Dus kan ik naar buiten? Blanket? Mogelijk. Luggage? Nee. Joris has a bedroom that's Ik kan niet naar buiten lopen. Is dat gek? Dat is gek. Exit. Oh, hier staat gewoon exit. Oh ja. Oh, hier links is de uitgang, blijkbaar. Ah. Promotional flyer. Nou, laten we die meenemen. Hier kunnen we naar City. Zie je dat? Ik ga deze promotional flyer meenemen. Joris, blijf jij er lekker staan? Eens kijken. next Tuesday, a lecture about Jewish heritage in Lithuania. All are welcome. For more information, Jewish inquire heritage? inside the bagel shop. Lijkt me handig als wij een Poolse brief moeten vertalen. Oh, we gaan niet daadwerkelijk naar binnen. Hi. Ik praat tegen jou, mevrouw. Hey oma. Hello, dear. Boomer. Wat is dat voor jurk aan? Staat er op ijsjes? What Lijkt kind of wel, ja. bagels do you have? Right now, we have fresh bagels with cheese, tuna, or chicken. Would you like one? Ja. Jij hebt ook kaas. Cheese bagel, please. All right, here you go. Het is gratis. Zo. Anything else? Ja, doe dan ook maar die andere twee als het toch gratis is. What kind of bagel? Right now, would you like? Tuna bagel, please. All right. Het, ik gratis eten. Ik moet naar Litouwen emigreren. Anything else? Ja, blijkbaar is dat de place to be als je bagels wil hebben. What kind of bagel? Right now, we have. Would you like? Ja, heb, klik, klik. Chicken bagels. Oh, dan levert hij die andere weer in. Oké. Not now, thank you. Dus we hebben nu één bagel waarschijnlijk. Goodbye. Have a lovely day, dear. Ja, krijgen we één bagel. Oké. Dus waarschijnlijk komen we er straks achter welke we nodig hebben. Maar ik neem een tuna bagel mee, want we komen vast ergens een kat tegen. Here's your bagel. Thanks. Kat. That shop is run by the Lithuanian Jewish Community Center, so these bagels are legit. Noted. Ready to go meet the professor? Ja. Yeah, let's go. On y va! On y va, dat is Frans, hè. Alma mater vilnensis. So, what is this place? That is my alma mater, Vilnius University, around half a millennium old. The library's inside there. Once you're done, meet me Er back. zit een briefje op de deur, zie je dat? You know, Ja? you can just give me a call. It's fine. All right. See Op you die soon. deur rechts zit een alarm op. Flauwe pot, Oké. flauwe pot, flauwe pot. En weer die duiven. Weer die duiven. Altijd duiven, hè? Library. Card reader. Archives. Drainpipe. Hartstikke handig. Ja. Nou, laten we eerst die professor eens opzoeken hier in de library. Kijk, een kat. Ik zei het. We nemen de tuna bagel, want we komen een kat tegen. Je bent een slimme man. En hier is de library card. Dan gaan we die kat afleiden, pakken we die kaart. Oh. Ja. Ja. Hey, cheese bagel. What the fuck? Wat? Die man heeft mijn tuna bagel gechapt. Hoe dan? Oh ja. Wat? Whoa, ouch. Ja. Ah, ik I wil... should talk to the professor about the Nee, ik wil mijn tuna bagel. Potverdorie. Oh, je zit opgesloten. Jammer. Ja, dan gaan we zijn vlag jatten. Jammer. Oh.
Hier, hup, neem gewoon een vlag mee. Wat krijg je ervan, professor, als hij niet weg mag? Please don't touch my things. Sure, yeah, sorry. We mogen niet haar shit aanraken. Oké. Hello, Yes? How may I help you? my name is Milda. I'm supposed to meet a history professor over here. Yes. That'll be me. Your friend Joris mentioned you found some text that might have originated in the Grand Duchy. Oh, yeah, Hey, this is the library, not a hen house. Joris heeft zijn mond er weer voorbij gepraat, hoor ik. Excuse us, madam. De Grand Duchy. You were saying? I don't think it's a big deal. I just need We to gaan hem understand niet the context of the text. informatie over een Russische achtergrond geven. Lithuania is my specialty and passion, and I'll do my best to help. Of course, first, I'll need to see the text. Shall we? Oké. Dus dit is die Polish tekst. Ja. Any idea what this text could refer to? Let's see. Yes, that's quite interesting. What is? If the translation is accurate, with my best guess, I would date it to around mid-late 18th century. How can you tell? Well, let's take a closer look. Important information. This manuscript doesn't really demonstrate much. Oh, this is not a part of the manuscript itself. This note is obviously a message that was attached to a larger document. What's in a larger Oké. document? Can't say for sure, but the note suggests it might be a catalogue of different houses of worship. Pagan temples. What are the different gods mentioned in the translation? Many religious houses were damaged after the fire in the mid-18th century. That gave an opportunity for the architect to rebuild those houses of worship, regardless of their religion. Thus, perhaps, the mention of different gods. What is the Great Fire? I believe the writer is talking about the Great Fire of Vilnius that happened in 1749. So the note must have been written soon after this date. Oké. Do you know who the grand architect could be? Well, from the contents of the note, I can say with fair certainty that it is Johann Christoph Glaubitz. He is one of the most prominent architects in the Grand Duchy and the founder of the Vilnian Baroque style. What are the keys and the crown mentioned here? That's rather confusing, to be honest. Looking at the whole note, all the evidence suggests it was written by a member of the Jesuit order. What does the Jesuit order have to do with this? The order was disbanded not too long after this was written. Perhaps these are metaphorical keys, leaving the crown, or in other words, the king, in the hands of other denominations or religions. Oké. Dan hebben we alle woorden besproken. All right, I think that's it. Thank you. Always a pleasure to help out those who seek knowledge. As you can see, anything can be found in the annals of history. You De mean annals. of history? Leuk. I say? Leuk. Never mind. Well, I'll be here for a couple more. Het zal ook Feel eens free niet, to hè. ask if you need more. Er heeft weer zo'n 16-jarige in het productieteam gezeten. Die zei, oh, laten we even een kontgrapje erin stoppen. Well, that was quick and painless. I bet Joris would like to hear about my findings. Wat kunnen we op deze laptop? I don't really need it for anything at the moment. Nee, we hebben die tuna sandwich nodig. Hier, Joris' Place. Geef maar mijn tuna broodje. Rennen is ook geen optie. Waarom zou je rennen? Vermoeiend. Hello, dear. Ja, What kind dat weten we al. Right, would you like Tuna. of tuna bagel? all right? Ik had het al helemaal rond, hè. En Joris heeft gewoon onze bagel omgereld voor kaasbagel. Maar kaas is B. Die man That's all. Have a is... Ja, kaas B. We hebben niks aan kaas, Marjolein. Maar Ik heb... kaas is wel B. Oh, die man is verdwenen. Hmm. Hier, kat, heb je een tuna bagel. Ik ga bagels kopen dit weekend, ik heb er zin in. Ouch. Oh, Please don't feed the cat. hij wil geen tuna bagel. Het was een goed idee. Ik vond het ook een goed idee. Exhibits of old books. Ik ga die tuna bagel ergens anders neerleggen, zodat die kat afgeleid wordt. What is it?
You're the librarian, right? Oh, I'm sorry. Wasn't it obvious enough? Should I have worn my librarian hat? Ouch. What do you want? Oké. Is something bothering you? Ik heb een kutbaan. Something is Oh. definitely bothering her. Her behavior seems slightly off. Dan gaan wij ons psychologieboek op haar gebruiken, zodat ze dingen weet. She Oh, seems agitated. lekker. Something is definitely bothering her. Daar had ik niet aan gedacht dat het nog een optie was. Her behavior is definitely off. She doesn't look like the type who'd be so irritable. Moody responses, tiredness. Could she be Misschien wel een bagel. Oh, she just Kaas. looks strangely uncomfortable. Oh, not to jump to conclusions, but I bet she's been missing. Dus, wat wil ze dan? Dus dat gaan we gewoon tegen haar zeggen. Ben je aan het pieren? Of zo gesteld Can I get a is. book? Would you like to be more specific? Oh. Necronomicon. Wat? Die hebben we gezien in een andere ja. game. Leuk. I'm looking for a book about pagan temples. Pagan temples? You mean the local Baltic ones? Uh-huh. Give me a moment. I'll be right Zeg. back. Zij gaat weg, dan gaan we die kat voeren. Ze gaat niet weg. Ja. Ze zegt I'll be right back. Dan gaat ze toch weg. Gelijk. Ik kan niet. Nee, ik kan niet. Ja. Ik krijg wel het boek. There you go. Thanks. We lopen ook gewoon weg. Oh, we moeten dat ook hier lezen. I should take some notes if I find anything interesting. Ik kan ook niet bladeren. Oh, next page. Ja. Ik kan nergens op klikken. The King of the Gods, Zeus, Cathedral to be built. Ah, important information. Hey. I'll just Hey. note the locations for the pagan temples. It might be useful. Kijk, en dat komt dan op I'll just note. op onze map, denk ik. We kunnen ook niet verder. Nee. Leveren we dat boek dan ook weer in? Hi. Mogelijk. We gaan alle boeken lezen en in belangrijke informatie pakken. Kijk. I was looking for some information about the KGB. Anything Ja, lekker. specific? KGB projects, people involved, Project Kostje. Yeah, I get it. Basically everything about anything. Well, not every. I'll try to find something that could answer most of your questions. Please return the other book first. Yeah, of course. Oh, gelukkig, dat doet ze automatisch. Here you go. Wait here. I'll find something for you. Kijk, want het is duidelijk dat die library kaart die onder die kat ligt, dat wij die nodig hebben. Die spiegel kunnen wij ook beroeren. Beroeren. Goeie woordkeus. Ja, zo ben ik. There you go. Thanks. Tovenaar met woorden. I should take some notes if I find anything interesting. Plip, plip. Volgende pagina. Plip. Hier. It seems Project Kostje was looking for artifacts with powers of telepathy or extrasensory perception. Telepathie. GRRCL series. I should ask the librarian about it. Nou, dat gaan we doen. Volgende boek. Hi. Kijk. Do you have any more books from the GRRCL series? Genocide and Resistance Research Center of Lithuania? Sure. Which one do you want? The one that talks about Project Kostje? We have over 100 books from them. I'll need a title. Well, I don't know the title, and I definitely can't read them all. If you know what you're looking for, you can always try calling them. Maybe they'll help. Ah. Oh, okay. Do you have their number? Sure. Let me find Kijken it we for you. langzaam maar zeker. Thanks. Krijgen we steeds meer informatie die ons helpt om bij ons doel te komen. Lekker. There. You can write it down. Nou, dat staat nu in onze telly, denk ik. Yeah?
Volgende boek. Would you like to be more... Die hebben we al gezien. Do you have anything on J.C. Glaubitz? Oh, the architect? Uh-huh. Yes, let me get it for you. Please return the other book first. Ja. Of course. Rustig. Rustig. Lekker druk ook daar, hè? Bibliotheek. Here you go. Give me a moment. I'll be right back. Arme Ja, vrouw. die professor die zat er net, die is verdwenen. Al die stoelen zijn ook niet recht aangeschoven. Irritant, hè? Ja, die lampen staan niet in de rechte rij. Dat is ook irritant, ja. There you go. Thanks. Nou, meer informatie. Kom op. Wat leren we uit dit boek? Time to get to work. Wow, that dude rebuilt a ton of churches. I thought there'd be like 5. How the hell am I supposed to figure out which ones have the key? Oké, I already... dus daar zijn we niet wijzer van geworden. Yeah? Dan hebben wij nog over Would you like... de Necronomicon. Oké, verder hebben we de rest hebben we al gezien. Do you have the, Necronomicon? The what now? You know, the book with the legend, with the monster. You mean the Necronomicon? Ja. Oh, yeah, that'll work. Let me check. De Necronomicon. Seems there is one. Hey, However, it's the furthest, verhaal. deepest, darkest part of the library. It'll kijk. take a while for me to get Kijk, it. dan gaat ze Kijk. weg en kunnen wij de kat. Ja. Ja, zeker. Geef Very ons. sure. Ugh, you'll have to wait for a bit though. Oh, no problem. Not to you. Please Arme return the other vrouw. book first. Yeah, of De course. Necronomicon ligt natuurlijk in de diepste donkere krochten van de bibliotheek. Mhm. Here you go. I'll be back. Dat is zucht. Lijkt mij wel. Is dat zo? Ik kan ook goed zuchten. In de bibliotheek? Onder andere. Kijk, nou kunnen we in één keer dingen doen met die kat. Hier heb je een toenenbegel. Ouch! Niet? Jammer. Kijk, de Je mirror moet verplaatsen. Zie je dat? We hebben de mirror verplaatst. There you go. Thanks. Dat is mogelijk relevant voor later. Van Gloeim Planaf, Cthulhu Rilje, Wagnagel, Fortang. Vet cool. Deze letterlijke zin zat ook in I know. de Cthulhu Adventure. Ja, leuk. Maar goed, die mirror. I can't really see the reflection from this position. Nee, Wat? hier moeten we hier Waar- kijken. Waar hebben we dat voor nodig dan? Ja, wij gaan daar die kat mee gek maken met die... met een lichtflits ergens via die glass panels. Mogelijk. Van buitenaf. Exhibits of old books. Nee. Mogelijk komt dat later. Ik dacht, we hebben het nodig om op haar scherm te kunnen kijken, stiekem of zo. Gaan we dat nu doen. Als we dat boek weer teruggeven, dan moet zij natuurlijk ook weer wat doen. Hi, Yeah? can I get a... Would you like... Nou, Could I see the book about pagan... Sure, sure. Please return the... en dan moet ze dat andere boek eerst weer de hele bibliotheek doorbrengen waarschijnlijk. Anders laten we die er nog een keer Here we halen. go. Ja. One sec. Oh, nu is het one sec. Ja, nu is het one sec. Ja, ja, leuk.
Ja. There you go. Thanks. Hebben we nieuwe informatie in dit boek, omdat we die andere boek hebben gelezen, denk ik? Ik denk het niet. Ik denk het ook niet. Hey, Milda, the goddess of love. Er staat I'll just note staat the onze naam. locations for the pagan temples. The temple of the goddess of love, Milda. Het is vernoemd. Ja. Hi. Nou, we willen de Necronomicon. Would you like to... I'd like to see. You mean the one that's... Yes. Please return the... Yeah, of course. En dan gaan we op haar computer kijken. En als dat ons niks oplevert, dan gaan we eerst naar een andere locatie. Here you go. Werken voor je geld. Oh, she signed off. I need her username and password if I want to get into the system. Oh, dat kunnen we zien via de spiegel. Op enigerlei wijze. Dat is de bedoeling, denk ik. There you go. Thanks. Hoe gaan we dat doen? I don't really need it for anything at the moment. Dus dan kijk nu naar de username en password. Please don't touch my things. Ja. Sure, yeah, sorry. I can't really see the reflection from this position. Dus Ja. de spiegel stond goed. Is Ja, dat- misschien. Nou, dan proberen we dat nog. Hi. Can I get a... Would you like... Could I see... Please return... En dan Ja, gaan we dus of kijken course. of we haar username en password kunnen zien in de spiegel terwijl zij typt. Ja. Here you go. De spiegel ziet er wel moment. I'll niet be uit right alsof back. hij heel veel reflecteert. Het is ook een bijzondere setup zo op je bureau. Alleen een spiegel, een kat en een kaartje. Ja. Maar die kaart zit wel aan een keycard. Mhm. There you go. Nou, hup, dan weer die andere. Dit is een beetje omslachtig, dames en heren, sorry. Hi. Can I get... Would you... I'd like to see the Necronomicon. You mean the one... Yes. Ja, Please hup, return... lopen. Yeah, of course. Here you go. Dan gaan we die spiegel terugzetten en dan gaan we in de spiegel kijken wat zij allemaal typt. Ja, als dat niet werkt, dan weet ik het ook niet. Nu staat hij die kant op. Ah, kijk eens. Ja. Zo? Ja, dit is hem denk ik. Denk het ook. There you go. Thanks. Is dit niet hoe die stond? Volgens mij niet. The mirror is facing the librarian's seat. Ah, hij moet Oh. naar de computer staan natuurlijk. Meh. The mirror is facing the librarian's seat. Hi. Can I get a... Would you like... Could I... Please... Yeah, of... Wij verontschuldigen ons nogmaals voor de omslachtigheid van deze puzzel. Here you go. Oh, dan moeten we weer dat andere boek. Arme man. Ja man, dit is There you go. Thanks. een beetje omslachtig. Maar goed, het is... we komen verder. We komen verder. Hi. Can I get a... Would you... I'd like to see the Necronomicon. You mean the... Yes. Please return... Yeah, of...
Zul je zien dat we hem nou weer verkeerd zetten. Here you go. Kom, lopen. Naar de kat. Nee. Naar buiten. Nee. Naar het raam. Nee. Zo staat hij naar het scherm. Zo, ja. Ja, nee, zo is het goed. There you go. Thanks. I can see the computer screen. The text on the screen is too small for me to read. The text is too small to read. Nou, dan moeten we dus nog iets vergrotends vinden. Maar dat zit er nu dus nog niet in. Oké. Vertrekken. Archives. Er zit een slot op. It's locked. De card reader. We hebben die kaart van opa. No. Jammer. We moeten die kaart van die kat hebben. Kunnen we verslag uitbrengen aan Joris. dat misschien... En die lui moeten we bellen. Die club. Oh ja. Maar kunnen we? Dat zeg is maar. nieuw, ja. Nee, ik dacht misschien wil die kat is met het kaartje aan het spelen. Ik bedoel, we mogen hem niet voeren, dat zegt zij. Maar we hebben ook nog dat magneetje aan dat touwtje. Misschien wil hij met iets anders spelen. En misschien kunnen we die kaart... Hebben we die al geprobeerd te verwisselen? Nee, Dat dacht ik nog. dat is goed. Het lijkt me niet dat zo'n kaart magnetisch is. Nee, maar ik bedoel, die kat wil daar misschien mee spelen. Als in, hij speelt ook met een... No. Nee. I don't think so. Oké, Hey, jammer. kitty. Ouch. Feisty. Kutbeest. Yeah, she doesn't like people touching her. What's her name? Fortuna. Hey, Fortuna. Nieuw Wat? noot. I always wanted a pet, but Mom kept saying I wouldn't know how to take care of it. She was Hey, kitty. Ouch. Feisty. Yeah, Hey, Fortuna. Oké. Daar moeten we nog achter komen. Informaties. Jezus. Staat er nog wat over de kat hierin, in de notes? Nee. The librarian's cat's Jawel. name is Fortuna. Oké, blijkbaar is het ergens relevant voor. Ja. Pagan temple sites. Cemeteries Valley, Sapiaga Die Place. staan op die map misschien nu. Of die staan hier tussen. St. John's en St. Catherine, daar hadden we die magneten van gevonden. Ja. Dus dat zouden logische dingen zijn. Om daarin toe te voegen. Maar de derde weten we dan nog niet. Nou, laat ik eerst die gast even bellen. Hij wil natuurlijk weten wat wij te weten zijn gekomen. Hey, How's it going? quite well. There's plenty to discuss. Great. Come over to my place. All right, I'll see you there. Goed verhaal. Genocide and Resistance Research Center. How may I help you? Hi, Gezellig, I vent. was hoping you could help me answer some questions regarding the... Goeie vraag. Ja. Well, I can certainly try. De open What would you vraag. like to know? Oké. I'm looking for information about Project Kostje. Project Gosche. Yes. A search for psychotronic artifacts.
Quite an interesting subject. Psychotronic Fortunately, artifacts. most of what we know about it is from a list of the titles of documents that were moved to Moscow in 1989. Is there something in particular about this project that interests you? Ja. Ja, we gaan niet haar vader erin brengen. I found an old letter from the KGB mentioning a name involved in this project. I see. What name should I be looking for? Linus Kovas. Oh. Did you say Linus Lois? Yeah? Why? Nothing. Just making sure. Well, one thing I can do is issue a query about him if you wish. We would let you know if something comes up. Deze man weet Is ik. there anything else I can help you with? Ja. Can you tell me about the KGB? Just the general info? Of course. The KGB was a repressive security and intelligence agency of the Soviet Union. They were responsible for war crimes, crimes against humanity, persecution of local population due to worldviews, resistance against occupation, and simply for belonging to particular ethnic, religious, social, or political groups. I can feel this description is kind of personal. It is both. Factual and personal. Is there anything else I might help you with? We hebben nog één optie. I'm looking for information about the crown of Vytautas the Great. I'm sorry, but our organization is focused on more recent history, specifically the time of the Soviet occupation from 1940 to 1990. Is there anything else I might help you with? Nee. I think that's it. Thank you for the information. Dus dan gaan we nu terug naar Joris. Ja, ik denk het. Om een verslag Guy uit te sounded like he brengen. knew more than he told me. Well, I hope that query Sowieso. returns something more useful for me. Ja. Ja, die kat, daar moeten we nog wat mee. Joris. Grandpa's house. Oké. Nog steeds pyjamabroek aan. Ja. Hey, Luguano, how did it go at the library? Quano? Luguano? Oh, it's just how you address a dear friend in Uganda. We're far from Uganda, yours. But you're still a dear friend no matter where you are. So what did you find out? Quite a few things, actually. I learned that Project Kostche was a KGB project dedicated to finding artifacts with special powers. Special powers? Like magic? I think they mentioned extrasensory Magic. perception, psychotronics, and telepathy. You're saying Natuurlijk. that the KGB thought that the crown of Vytautas could have magical powers? Hey, I'm just saying what I found out. Did you figure out what that translation meant? Yeah, to sum it up, it's a 200-year-old note from a Jesuit order which was disbanded soon after. The architect it mentions is Johann Christoph Glaubitz. Apparently, he hid 3 keys in different houses of worship that he reconstructed. I've got a wild theory. I'm listening. Okay, so the old Polish note was written by a member of a Jesuit order just before it was disbanded, right? Yeah. Imagine this. The Jesuits hid the secret location of the crown, which they thought was somehow magical. You're talking about magic again. Okay, well, Project Kostche had to base their findings on something, right? So let's just assume that for a moment. Now, Jesuits hid the keys to the crown in different houses of worship. Why would they do that? Oké. They were disbanded, so they could no longer keep this secret themselves? Perhaps because they knew that even if members of different faiths learned of it, none of them would agree to give the power to the others. Kind of a safety measure. If the crown's so powerful, why wouldn't they just use it themselves? Well, that's kind of my point. It must be somehow unwieldy. Otherwise, there wouldn't be any reason not to use it. Yeah, or maybe they couldn't make it work because magic ain't real. I mean, I'm just throwing out ideas here. People can come up with anything as long as they believe the crown has powers. Did you find out which houses of worship the keys are hidden in? Ah. No, but I guess that should be my focus now. Let me know if you need any help. Will do. Oké, hebben we informatie die we met hem kunnen delen daarover? Nee. Nee. Want we hebben een magnet from St. Catherine, een magnet from St. John. Ja. En verder hebben we die vlag hebben we It's a gehad. small flag with a coat of arms. Weet hij daar wat van? I don't see any Nee. reason to give that. Joris, interestingly enough, we... Dat is niet wat ik aan wilde klikken. Nee, we hebben hier dan verder niks nieuws. Toch? Nee. Hey, Hey, Kunnen we nog wat what's nieuws up? tegen hem zeggen ook? Nee.
What do you think I should do now? Did you figure out which church it... Ja, daar moeten we achter komen, die kerken. I'll talk to you. Sure. En die lijst van kerken, die staat in onze notes. Staat er nog iets over Jesuit? Orthodox, Jewish, Catholic. Lutheran. Nee, hè? Nee, niet iets waar je al iets over zou moeten weten, denk ik. Nee. En we hebben die pagan temple sites. Cathedral Square. Sapiega Palace Territory. Maar hier staan geen straatnamen in. Nee. Dus we zullen dan toch, denk ik, papers, in die library iets moeten vinden uiteindelijk. Wow, look at all the research I've done. Want dat zijn ook de plaatsen waar we kunnen zijn. In zijn kamer. Met hem kunnen we reizen naar de city. En naar opa's huis. Maar ja, wat moeten we in opa's huis? Ja, die kist hebben we denk nog. niet dat daar... Oh ja. Nou ja, we hebben niet iets nieuws waarmee we hem kunnen openen, toch? Nee. En hier hebben we dus die library. Daar die deur waar we niet in kunnen. We hebben nog een regenpijp. Een regenpijp, ja, nou, mogelijk. Drainpipe. Ja, duiven hebben we ook. We moeten in die bloemen, ik hou de pijl op een flauwepot. Dus naar die statues kijken of dat wat interessant is. Ja, god, jezus. Ik had tegen mijn microfoon aan. I bet Joris would know whose statues those are. Oké. En dan hebben we dus die spiegel die niet genoeg vergroot. Maar niks om het wel mee te vergroten. vergroten. Die librarian's card. Librarian staff ID. It says Eva Bardeta, Senior Librarian, Access Level 3. New note. Altijd handig. Eva Bardeta. Ja, waar is dat relevant voor? Kunnen we dat opzoeken? Misschien is de kat wel het wachtwoord I op don't de really need it for computer. anything at the moment. Ah, Misschien gaan we er zo achter komen. zodat we die twee nodes kunnen combineren. I don't see how that would work. Nee. Want dan hebben we inderdaad username en password mogelijk. Ja. Is wat jij zegt. Maar waar is die spiegel dan voor? Wat zouden we dan willen zien met de spiegel mogelijk? Ja, uiteindelijk gaan we die kaart natuurlijk wel nodig hebben. I Want can anders see ligt the hij daar computer niet. screen. I can see the computer screen. Ja, en wat zien we daarop dan? This computer looks old. Can't do that. She's sitting right there. Goed ook om tegen jezelf te praten zo. Misschien moeten we het maar gewoon proberen. En als we daarop klikken dat we dan die naam en katnaam... Katnaam? Yeah. Mijn kat. Would you like... I'd like to see the Necronom. You mean the one? Yes. Ja, we moeten toch in die computer. Want waar kunnen we die spiegel nog meer opzetten? Op de kat? Ja, dat is allemaal niet relevant. Oh, she signed off. I need her username and password Ja, if I want kunnen we to toch get raden? Wij zijn slim, laten we I ons can raden. see the computer screen. Ja, Kut, ik klik op die kat. Ik wou op die spiegel klikken. Godver. There you go. Thanks. I can see the computer screen. Ja, dat weten we. The text on the screen is too small for me to read. Too small for me to read.
Kunnen we dat vergroten met iets wat we hebben? Denk ik niet, hè? Ik denk het ook niet. Misschien kunnen we haar wijn geven. Why would I give that? Jammer. De kat wijn geven. No. Whoa, ouch. We kunnen ook niet met haar praten over haar naam. Yeah? Nee. Never. Nee. Dan hebben we die glass panels. Computer. I always wanted a Dat zo gezegd. Kan ik verder iets met die kat? Volgens mij niet, hè? Nee. Misschien dat vlaggetje. Stond hier, hè? I don't see how that would work. Dus kunnen we mogelijk iets vergrotends maken? I don't think so. Ja, met wat? Heeft Joris niet een loopje voor ons? Ja, daar hebben we ook alles al aangeklikt, hè? Ja, we kunnen ook niet met Joris verder meer communiceren. Wat was dit Next voor flyer? Tuesday, a lecture about Jewish for more Jewish information. Heritage. Oh, wacht. Daar kunnen we nog naar vragen. I don't. More information in the bagel shop. We kunnen nog aan die bagel shop lady die lecture flyer geven. Dan kunnen we om informatie vragen. Hey, I found this flyer. Yes, tomorrow's organizing a public lecture about Jewish heritage next Tuesday. Is there something in particular you want to know? Ja. What will the lecture be about exactly? The main theme will be focusing on the surviving cultural monuments and relics and Kijk. their preservation. Misschien gaan we weer die laatste plek Anything vinden. else? Ja. Who's Tamara? Oh, she's a very active member of the Lithuanian Jewish community. She usually works on the promotion and preservation of Litvak culture. Litvak? That's what Lithuanian Jews are called. Oh, I see. Anything Litvak. I guess not. Thank you. Oké. Ja, we moeten dus achter die 3 kerken komen. 3 keys are hidden in these houses of worship. Nou verwacht ik dus eigenlijk dat eventueel een derde icoon in Grandpa's house in die kist zit. Ja, Ik hoorde blub. ik hoor het ook. Er is allemaal niks nieuws. Die hebben gebeld, die hebben gebeld. Nee. Want die kist, die was op slot. It's locked and too heavy to carry. We hebben daar ook geen sleutel voor, hè? Nee. Nee. Dit is een fles openen. Die wijnfles is al open. Altijd handig om in de kerk te krijgen natuurlijk. Fles open. I don't see how that would work. Sleutels, die passen niet, hè? None of the keys fit. Die lades hadden we al onderzocht. Ja. Wat ligt daar voor boek op? Big old books about natural remedies. Whenever I bruised myself, Grandpa always told me to put a plantain on the wound, instead of giving me a band-aid. Toolboxen zijn we al in geweest. Ja, hier hebben we alles gezien, volgens mij. Het gebeurt als het licht uitzet. And nothing. The bulb must have burned out. In de keuken. Hey, pile of books. Die kunnen we hier aanraken ineens. Kon dat al? Niet. Of hebben we het niet Don geprobeerd? Quixote. The cover art has a classic comedic duo of a tall skinny man and a short chubby woman. Don Quixote. The cover. Pakt hij weer hetzelfde. Ja.
Around the world in 80 days, huh? Around 80 Nee. Amber Road. The spread of Baltic amber Ja, dat is allemaal niet interessant. Die zinkt, die was kapot. It's out of water. Kunnen we daar dan iets mee nog? That's where people used to wash their hands. In the olden times. Or, well, current times if there's no plumbing. Nee, hier is dan ook niks nieuws. Hier, die lightswitchen kunnen we ook niks meer. Die coathanger, die zat... I don't have a coat. If I had a coat, I'd hang it here. Daar hebben we ook niks aan. Nee, stond er nog iets in het briefje van opa verder voor interessants iets? Waarom is die olielamp uit? I have no more use for it. Oké. Oh nee, we hadden die brief ontcijferd. Ja. Nee, hier kunnen we niks nieuws mee. Hier kunnen we ook niks nieuws mee. New message notification. Milda. Oké. Ja, tuurlijk. Ze gaat haar kunstroet aanpassen. Ik denk het. Oké, we gaan nu als inspiratiebron gebruikt worden. Ja, dat waren we al natuurlijk. Ja. Doe maar, jongen. Is goed. Exact descriptions of every single person you met. Oké. Die tweede, wat is die geweest? Ik zag het, ja. Struggle is real. Ik zou het niet weten. Draag nooit bij haast. Dat is echt verschrikkelijk. Klaar? Ja. Deze bak, daar konden we niks mee, hè? Nee, het stinkt. Ja, we moeten weten wat die 3 tempels ons opleveren. En het is niet, dat kunnen we niet. Nee, dat is stom, maar dat kunnen we niet. We kunnen dat niet gokken. Je kunt het niet één voor één aanklikken en kijken wat het doet. Yeah, same. Gokken. Oh, wat een tactiek. Stel, ik zet er een random derde bij. I don't think I have enough information yet. Nee. Dan moet je allemaal opnieuw aanklikken. Die jaartallen, zijn die nog ergens relevant voor? Wanneer was die... Oh, hij had iets gezegd over die brief. Ja. En die community die was net uit elkaar gegaan. Daar hadden ze iets over gezegd. In welk jaar was dat? Of is dat niet relevant? Mogelijk. Looks like Goeie foto. grandfather's library account name. Hey, ID. Looks like grandfather's library account name. Kunnen we inloggen als zijn? It says
Library of Vilnius University. Inloggen met zijn ID. He looked so much older than I remember. Logo. ID. Ja, meer kunnen we niet. Maar we hebben wel zijn ID. Hier, grandfather's account ID is kovas.rokas. Dat is nieuwe informatie. Waar we misschien mee... Je laptop in kunnen. Maar dan hebben we geen wachtwoord. Of de deur kunnen openen. Nee, dan moet je waarschijnlijk ook een wachtwoord hebben. I don't really need it for anything at the moment. Die spiegel vergroot niet genoeg. We weten hoe die kat heet en we weten hoe die vrouw heet. Hey, kitty. Ouch. Feisty. Yeah, she doesn't like people touching her. Cute cat. Yeah, she is. Waar kunnen we die mirror nog meer op richten? Op het raam. Nou, hij vergroot niet genoeg. We konden die kat ook niet voeren in haar absentie. Misschien wel zijn app. Why would I get that? Ja, nee. Zou ik toch voor de wijn gaan? Dat How wou can ze I ook wel check niet. which books were taken from Kijk. the library? Hallo? Stel een vraag. You Goed can use the gesprek. computer over there. Hey. I have my grandfather's ID. Nu but gaan no wij haar... password. You know it's Maar we not weten wel allowed to haar use someone wachtwoord. else's ID. But it's my grandfather's. Whoever's it is, it's not yours. So no. Kijk. Can you check it? Of course I can, but only for the owner of the ID. Die is dood. Huh. I need to find a way to get access to Grandpa's book history. Maybe if I talk to her about what's bothering her, I could get on her good side. Dus, talk to her. Yeah? Cramps. Am I right? Excuse me? Goed gesprek. Nou, zeg het maar. Hoe wenst de vrouw aangesproken te worden? Alle drie niet. Slecht. Ik zou dan voor de laatste kiezen. You know, I get really bad cramps as well. Good for you. Good for you. Dat helpt niet. There are worse things though. Like what? The death of a loved one. Omdat opa dood is. The death of a loved one. Wow, you really ramped it up. Yeah, well, you asked. And I very much regret it. Please, whatever we were talking about, let's not continue. I'm not sure where I was going with this. Uh-huh. Oh, maar dit is wel de tactiek. You know, You mentioned. Yeah. we got that in common, right? Painful cramps? Yeah. I'm sorry, what's your point? Well, I just want to say that I understand how you feel. Then you should understand that right now, I feel you should leave. Yeah, I can sense it. Goed verhaal dit. Leuk gesprek. Oké. Dan gaan we Ja. gewoon direct approach. You're grumpy because you're PMSing, right? First of all, it's none of your business. Second, I'm not grumpy at all. Why would you say that? Ja. I work as a psychologist's assistant, so I tend to notice things. Assistant? Not even a psychologist? Well, not yet. And how much do I owe you for this observation? Nothing. I was just. Oh, nothing. That's a very reasonable price. Thank you. That'll be all. Okay. Uh-huh. Oké, ja, we moeten daar wel in You komen. know, you're down there. It's like bad. My down there? That's your opening line? It's just, you know, a bit awkward. Oh, it is a lot awkward. Yeah, sorry. I'll just reconsider my phrasing. Uh-huh. Oké. You know? You mentioned... Dat hadden we gezegd, dat hadden we gezegd. There are worse things. Like what? Stubbing your toe on a bed corner. Does that pain last for days, reminding you of its presence every single minute? Well, It doesn't. so you're saying it's a bad argument? Uh-huh. Oké. You know? Nou, wij blijven pogen.
There are like menses and migraine combo. Can't argue with that. Want to know how I deal with mine? Sure. How do you deal with yours? Oh, die pijnstillers. We hebben die pijnstillers. We hebben die Ja. Oh. Hardcore painkillers. They are my lifesavers during rough patches. Yeah. I'll need to go get Kijk, some. lekker Marjolein. Wij hebben die pijnstillers. I've got some on me. Painkillers? Yeah. It's like 800 milligrams of ibuprofen in one pill, so they're really potent. Okay, Lekker. I'm sold. Anything to stop this grinding pain. Kijk. Kijk, ik had het boek gebruikt, je hebt de pillen bedacht. We zijn er. Here, take one every 6 hours if needed. Hup. You'll feel better in no time. You know what? That was one of the weirder conversations I've had with a stranger. You're a total wacko. I like that. What was that thing you wanted to know about your grandfather? Kijk. I just wanted to check what books he might have been reading. Oh, yeah. Still can't help you there. You know, I shouldn't suggest this, but perhaps you could guess his password. You didn't hear it from me, though. Maar we kunnen haar pachters wel raden. Any suggestions what it could be? Well, you could try something like his favorite pet name and add 1, 2, 3 at the end or something. Nee. Zoals bij haar. Try. Ja. Ja, lekker. Okay, let's see. I need to enter an account name. Now the password. Nou, zeg het maar. Ik denk password 1, 2, 3, want hij is een oude man. Ja. Okay, well, it's not that. I Oh. need to enter an account. Now. Okay, well, I need. Now. Okay, well, I need. Dus die weten we niet. Now. Nee. Waarom kunnen we niet haar dingen invullen? Ja, dat kunnen we op haar computer waarschijnlijk. Kijk, kovas.rokas, dat weten we. Ja, we moeten haar account ID hebben. Ja, dus hier, pet plus 1, 2, 3. Doen we daarbij. Ja. Kijk, password might Ja. be Fortuna 1, 2, 3. Ja. Grandfather's account ID, voornaam, achternaam. Verbinden we met This haar. must be her account. Ja. Kijk. Oh, Log lekker. into the system. Doen we dat hier of doen we dat op haar eigen pc? Okay, Doen we daar. let's see. I need to enter an account name. Kijk. Now the password. Lekker. I love books. I'm in. Now, Sowieso. let's see if Grandpa had any interesting books taken. Oh, there's one that's not returned yet. Don Quixote. Die hebben we gezien. Wait, I think I saw this book Ja. back at Grandpa's place. Ja, die hebben we gezien op de grond. Miguel de Cervantes. Dat boek heb ik ook gelezen. Zo. Dus die gaan we even ophalen. Die lag hier op de grond namelijk. Around the world and Nee, die lag in de kast. maybe didn't. Godver. Kom op. Don Quixote. That's the book Grandpa Kijk. took from the library. Lekker. Is this the architect's manuscript? Ja, Grandpa Glaubitz. must have smuggled it from the library. Lekker. Secret compartment. That's the same painting from the kist. previous page. It seems like the box was hidden behind Oh. it. It's obviously a church ornament. Church ornament. Oké. He was probably hidden in this chest. Dit is een kist. Johann Christoph Glaubitz. That's the architect who hid the keys to the crown. Ja. Ik kan verder niet daar naar kijken. Next page. Well, this must be Jewish, right? Menorah. Nou, Jewish. lekker. Ze zoeken naar Joodse kerken. Folded pages. Ooh, what's this? Ja, die naam hebben we nodig. The first Grand Chancellor. The date shown is around the time of Vytautas' death. Kijk, dit hebben we nodig. Want die kerken zijn ook vernoemd. Watch out! He's got a stick. Watch out, he's got a stick. Those chancellors do be angry a lot. I guess curls were on the rise at the time. Er staan ook logootjes bij allemaal. Zie je dat?
Want nu kunnen we dus wel... wat Ja. hebben we net gevonden? Jewish. Ja. Jewish. Ja. Plus die 2 beeldjes die we gevonden hebben. Ja. I'm still not sure about the Catholic Church. It could be almost Oh. either one of them. Oké. Oké. Dus we weten die Jewish Church. Mhm. Moeten we al die boeken gaan lezen dan? Oh, hier, er staat nog een bladzijde onder. Not sure what to make of it. Kijk, everyone follows the one who knows the way. It seems to be some kind of riddle. Everyone follows the one who knows the way. Mhm. A cryptic poem. The holy lights guide you to the cross, revealing secrets that were lost. Don't look greedy for too much light on the righteous side. Some monks praying to the cross. Veel informatie. Dit is ook de laatste bladzijde. Oké. Oké. Oh. First dude without facial hair. I wonder when the razor blade was invented. The hat. I mean, you gotta give props for the hat. I imagine that's what a casual court wizard would look like. I think those kind of hats were popular in the 1960s. He must have been a trendsetter. Is this the 5th guy with the same name? Ja, Mikaloïs. Mikaloïs. Mikolas. Another chancellor I know nothing Maar about. goed, daar worden we niet per se wijzer van. Nee. Mikolas, Servatius, Visnovec. Oh, wacht, daar stond hier wel iets van in. Sventaragis Valley. Sventaragis, staat dat ergens in? Sventaragis. Nee. Nee. The Holy Lights. Guide you to the cross. A cryptic poem. Ja, dat hadden we gezien. Die 4 gasten. Ja, die kan ik ook nog aanklikken, Bishop. A bishop with a fancy stick. A bishop with a fancy stick. The Bishop with a fancy stick. We hebben alleen hem met zo'n watch out, he's got a stick. Oh, watch out. He's got a stick. Nee, hier worden we niet per se wijzer van. Nee. Ik stel voor dat we dit de volgende keer gaan uitzoeken. We hebben veel informatie gehad. We hebben veel informatie gehad. We hebben gezien dat één van de kerken dus Joods is. En dat in die Joodse kerk een mechanisme is. Want dit boek gaat maar over 1 kerk. Ja. Dus dat hebben we gezien. Ja. Dus we weten dat een van de House of Worship is de Jewish. En die andere 2 weten we nog niet zeker. Omdat er heel veel Catholic dingen zijn. Ja. En daar worden we in dat plaatje ook niet heel veel wijzer van. I don't think so. Hey, Kotrinos Bozinska. It seems to be a magnet from the Church of St. Catherine. Kotrinos Bozinka. Staat die daarop? Kotrinos Bozinka? Nee. Nee. En op die andere? It's a magnet from the Church of St. John's. Oh, hier staat gewoon St. John. Ja. Wat een zielige Sinterklaas. Een zielige Sinterklaas. Oké, wij gaan dit op een later moment uitzoeken.
Wat we wel hebben is veel informatie. We zijn in de bibliotheekcomputer gekomen. En we hebben een lijst met hoofdjes gevonden. Ja, Dus we gaan daar de volgende keer dieper over nadenken. dat gaan wij. Dus ik hoop dat jullie dat weer met ons samen willen meebeleven. Dan zien we jullie graag de volgende keer.